hartelijk dank om mij hier te verwelkomen in Roermond. De gelegenheid is meteen zichtbaar in beeld voor de mensen die de video kijken, namelijk het nieuwe vaandel dat de LLTB heeft laten ontwerpen en ook heeft laten maken. Voor de mensen die jou niet kennen, je bent de directeur van de Limburgse Landen- en Tuinbouwbond, dus bij uitstek de persoon om te vragen naar het hoe en waarom van die vaandel. Allereerst, vind je hem mooi geworden? Ik vind hem heel mooi geworden, maar allereerst van harte welkom hier bij de LTB Roermond, Joris, voordat je verder gaat. Nee, ik en we vinden hem ontzettend mooi geworden. Ik denk dat dat misschien zelfs een understatement is. Ik denk zelfs ook een beetje een gevoel van trotsheid die we erbij bij hebben. Ja. Want ik denk dat je ook aangeeft van, het is niet meer standaard anno 2025 dat organisaties een vaandel laten maken. Ja. Ja. En wij hebben het wel gedaan. Ja, want misschien voor de luisteraar die niet zo bekend is met die cultuur, het is iets dat zeker in het begin van de 20e eeuw heel erg leefde, zowel bij het verenigingsleven als bij organisaties. Mensen die echt trots voor de organisatie, trots voor de onderneming op zo'n vaandel vertalen. En er zijn niet meer zo heel veel organisaties die dit nu nog, in de 21e eeuw zelfs, laten maken. Wat was concreet de aanleiding om dit nieuwe vaandel te laten ontwerpen? Nou, concreet was de aanleiding dat in 2026 bestaat de LTB 130 jaar. Dus we zijn in 1896 zijn we opgericht. We hebben het 150 jaar jubileum hebben uitbundig gevierd. Maar we hadden wel van, we wilden erbij stilstaan. We wilden een moment nemen om toch stil te staan bij de rijke historie en geschiedenis van de LTB. En hoe ga je dat doen? Nou, vooruitlopend op dat feit kwamen we tot het idee van, laten we terugkijken naar het verleden. De tradities, wat je al aangaf, die vaandels, begin 20e eeuw, die de boerenorganisatie hadden, maar ook de vrouwenorganisatie, jongerenorganisatie. Iedere gemeente had haar eigen vaandel, die voorop gingen in processies en parades door dorpen en steden. Nou, daar wilden we op terugpakken om dat een momentum voor te vinden van, nou, dat is wel mooi als we een nieuw vaandel kunnen laten maken. Ja, natuurlijk, dat wist je in principe al binnen je functie als directeur van de LTB, maar ik denk, een van de dingen die het misschien nog extra onder de aandacht heeft gebracht, is het feit dat jullie fotocollectie onlangs volledig werd gedigitaliseerd. En als je op die fotocollectie kijkt, zie je heel veel processies, ook heel veel evenementen, ook in de kerk, waar dat die vaandels en die vlaggen heel prominent aanwezig zijn natuurlijk. Zeker, dat is natuurlijk een fantastische klus geweest op Peter de Vrede. Daar zijn we ontzettend blij en ook trots op. Over onze website gaan we hebben er wat links aan doorgekoppeld. Maar ook daar komt het weer, het verleden komt weer tot leven. Ja. En je ziet hoe een rijkdom het was in die periode met die processies. En dat wilden we eigenlijk een stuk terugkijken in de traditie. We wilden niet te blijven hangen. Dus, maar ook met een moderne tint anno 2026. Want het heeft ook een reden waarom we het dit jaar al hebben gemaakt. Ja. Ik denk dat wel nog even belangrijk om aan te geven. Om wel een moderne vaandel te laten maken. Ja, want inderdaad, 130 jaar is pas volgend jaar, die viering. Maar jullie hebben beslist, laten we er al op vooruit lopen en die vaandel gewoon al laten produceren. Ja, we hebben dit jaar eigenlijk al de vaandel geproduceerd, omdat we eigenlijk dit jaar echt de unieke kans hadden dat onze bisschop Ron van der Hout, die zou onze oogstdankviering voorgaan in de kathedraal in Roermond. En dat vonden we eigenlijk wel het moment om ook meteen het vaandel te laten inwijden door onze bisschop. Ja. En in die combinatie hadden we eigenlijk de gelegenheid gezien van, dat laten we nu alvast maken. Ja. Vandaar. En het is ook nog op te zien, misschien op de camerabeelden niet. En je hebt me daarnet al, toen ik hier aankwam, al verklapt dat je een heel klein beetje kan zien waar dat de druppels van het wijwater op het vaandel terecht zijn gekomen. Het is rijkelijk is ingewijd door onze bisschop, ja. Maar goed, dan heeft hij meteen een verhaal en ook zeer duidelijk dan ingewijd. Het is een update, hè. Het vaandel doet heel modern aan. Er zitten een aantal wat oudere elementen in. Voordat we daar echt bij stilstaan, is het misschien wel handig. Hoe is het voortraject verlopen voordat zo'n vaandel er is? Er is een idee van, we willen een vaandel. Welke stappen heb je dan doorlopen om uiteindelijk tot dit eindresultaat te komen? Het begint met het idee. Dan gaan we er zelf over nadenken van, wat wil je daar weer op laten zien? Een aantal elementen vanuit de LTB zelf. Maar je wilt het ook vanuit historisch perspectief. Dat je wel de juiste dingen laat zien. Dus ook daar hebben we inderdaad een aantal historici die we zelf kennen. Maar ook via Tracé hebben we daarvoor ingeschakeld van, willen jullie met ons meekijken? Nou, al die input hebben we bij elkaar gebracht. En dat hebben wij een vormgever neergelegd. Die heeft op een gegeven moment een concept gemaakt. Ook dat hebben we weer teruggelegd naar hier intern, maar ook naar een aantal externe partijen. Onder andere Tracé. Ja. En dat heeft geleid tot
dit mooie resultaat. Ja. Hierachter. Ja, bij ons was het vooral Joep Leersen natuurlijk, die dat hele drapeau-project dat over Limburgse vlaggen en vaandels gaat. Dat is natuurlijk heel mooi meegenomen dat je meteen een expert hebt die je kan opbellen om te vragen van hoe zit dit in elkaar. De vormgever zelf, was het gewoon om vlaggen en vaandels te ontwerpen of was het toch iets dat wat uniek kwam? Nee, het is natuurlijk heel bijzonder. Ja. Want dat is niet iets wat dagelijks voorbij komt. Kan ik me voorstellen. Totaal niet. Want ik kan niet direct meteen een organisatie benoemen die nog dit soort vaandels maakt. Ja. Dat is een andere vorm wel, maar niet dit soort vaandels. Maar ook voor hun was het natuurlijk wel een hele mooie uitdaging om dit samen te stellen. Ja. En de reactie bij de leden en ook de mensen die hier werken, die kregen hem eigenlijk pas te zien op het moment dat die gezegend werd. Hij stond klaar in de kathedraal hier in Roermond. Oké. En dat zijn alleen maar inderdaad wel positieve reacties. Omdat boeren en tuinders ook wel... Ze blijven niet hangen in die stoel, in de geschiedenis. Maar wel die traditie dat je dat voortzet. Hè, dat is toch een onderdeel van het verenigingsgevoel. Dan had iedereen van dat is toch wel mooi om dat te maken. En zoals onze bisschop zelf aangaf. Je moet wel dat vaandel niet in het kantoor Roermond laten staan. Je moet het wel eigenlijk door de provincie mee laten reizen. Laat het ook zichtbaar zijn. Absoluut. Dus... Laten we het even hebben over de elementen. Want je hebt daarnet al aangegeven, we blijven niet hangen in dat verleden, maar je kan er best wel trots op zijn. En als ik naar het vaandel kijk, dan zie ik eigenlijk een huwelijk, zo je wilt, tussen meer traditionele elementen en de echt moderne elementen. Neem de kijker, want dat zullen ze moeten doen als ze dit echt helemaal willen begrijpen. De luisteraar kan ik aanbevelen om even de video te raadplegen. Neem ons eens even mee in de verschillende elementen van dat vaandel. Nou, het begint met onze provincie, dat staat in het midden, provincie Limburg, blauw het water, groene natuur, de zon, wat we nou ook voor onze land- en tuinbouw ontzettend hard nodig hebben, die straalt, diep geworteld en sterk verankerd. Dat is ook de naam van onze strategie, maar het heeft ook een effecten van ook al 130 jaar in de samenleving staan als land- en tuinbouw hier in de provincie Limburg. Bovenin staat onze heilige Isidorus, de heilige voor de landbouw. Ja, patroonheilige van de landbouw. Patroonheilige. En wat je inderdaad zeker niet zult zien op oude vaandels vanuit de LTB, ook niet vanuit de Vrouwenbond en de agrarische jongeren, is een tractor. Ja. Want die kwam pas in de jaren 20, 30 kwamen de eerste tractoren. En het is een heel modern model van tractor. Ja, zeker. Die staat er erop. Een tuinbouwkas aan de linkerzijde. Die zullen we ook nergens aantreffen. Dus dat zijn eigenlijk de modernere... Ja, en jullie hebben getracht om eigenlijk de hele breedte, ook al is er niet heel veel ruimte om te gebruiken natuurlijk, de volledige activiteiten van die landen en tuinbouw te laten zien. Van veeteelt tot akkerbouw tot dan die tuinkasten. Ja, dus de hoogproductieve tuinbouw, extensief, de dierlijke tak, de arbeid die boeren en tuinders moeten verzetten. En dat we afhankelijk zijn van de natuur, het water, de zon, de weersomstandigheden. Ja. Is er ook nagedacht over die kleur? Want ik zie vooral groen in het zuiden, blauw in het noorden. Nee, het is niet dat het daar gekoppeld is van dat alleen maar blauw, veel water in het noorden is. Dat hebben we daar met de vormgever wel proberen weer te geven. Ja, het maakt het duidelijk dat het over Limburg gaat natuurlijk. En anders dan is het een beetje een vlek in dezelfde kleur. En dan het logo, dat is ook een van die dingen die je dus niet snel zal zien bij de oudere vlaggen en vaandels. Want die logo's, dat is echt iets dat opkomt vanaf de jaren 60 en 70. Exact. Dus dat hebben we ook echt duidelijk laten zien, de LTB. En anders durven doen, dat is echt wel het statement waar we na een aantal jaren dat gebruiken. Dus vandaar zie je, dus een aantal objecten die op de vaandel staan, zie je dat het een heel modern vaandel is. Ja, motto, dat kon je af en toe wel zien. Een leuze die erop stond. Met verenigde kracht en dat soort van dingen. Dus in dat opzicht is dat diep geworteld en sterk verankerd. Wel een element dat je ook in die oudere vlaggen en vaandels ziet. Het is heel fraai gemaakt. Hè? Wie heeft dit nu geproduceerd? Het feitelijke materiële object? Het is niet allemaal handarbeid, maar het is eigenlijk een landelijke organisatie die dit toch nog fabriceert. Oké. Ja, want je komt ze echt niet zo snel tegen. En ook de houder, is dat wel een oud stuk? Nee, dat is ook volledig nieuw. Het is allemaal nieuw. Allemaal nieuw. Het is allemaal anno 2025. Maar het ziet er inderdaad wel heel traditioneel nostalgisch uit. Dus het geeft wel een extra cachet, vind ik zelf, aan het vaandel. Ja, absoluut. En wat zijn de plannen nu?
2026 is die grote viering. Jullie vieren 130 jaar LLTB en dan gaat het vaandel reizen door Limburg. Nou, ik denk dat het eerder zal gaan reizen. Ik denk dat we het inderdaad ook dadelijk... We hebben 20 november hebben we ons jaarcongres. Dan zal het daarbij aanwezig zijn. Dus zal zeker de eerste periode niet alleen maar hier op kantoor staan. Ja. Maar wel op een aantal evenementen. Zoals het jaarcongres 2026. Dan bestaan we 130 jaar. Maar de plannen wat we gaan doen, dat moet allemaal ontwikkeld worden. Dus zover zijn we nog niet. Oké. Maar dan zullen we wel ook het vaandel zal ook een prominente plek geven. Maar het begint op 20 november in het Theaterhotel de Oranjerie. Dan zal het bondsvaandel, onze nieuwe bondsvaandel wel aanwezig zijn. Ja. Nu dat deze vaandel er is, en je hebt ervan geproefd wat zo'n vaandel teweeg brengt, is het een idee om voor andere organisaties, zodat je aan verbonden bent en die ook verbonden zijn aan de LLTB, zoals ZACtief bijvoorbeeld, komen daar ook nog nieuwe vaandels, of is dit eenmalig? Ik kan natuurlijk niet spreken voor andere organisaties, dat zul je begrijpen. Ik denk dat ze daar iets minder enthousiast denken. Ik weet het niet. Wij vonden het nu belangrijk, wij vonden het een mooi moment om daar terug te grijpen en aan de ene kant een vaandel ook te gebruiken voor de komende periode. En ik denk dat het heel erg afhankelijk is van hoe je als organisatie daar zelf tegenaan kijkt. Maar ik denk niet dat het in één keer nu een hype zal worden dat iedereen er dan nieuwe vaandels gaat Nee, ja, ik probeer mij voor te stellen of te herinneren welke andere organisatie dat recent nog een vaandel heeft laten maken. En ik kan niet meteen, zelfs niet binnen een bepaalde maatschappelijke sector bedenken waar dat ze nog dit soort van vaandels, zeker zo groot en zo prominent, wat je soms wel ziet, en jullie hebben zelf ook zijn van die kleine vlaggetjes, die nog een klein beetje doen denken aan de vaandels van vroeger. Daar komt natuurlijk ook bij dat het houden van processies waarin dat verschillende maatschappelijke middenveldsorganisaties meelopen, dat is ook niet meer gebruikelijk. Nee, het proces helemaal niet meer. Nee. Maar ik denk dat is een voorbeeld van trotsheid, trots op je geschiedenis, historie, maar ook meteen de doorkijk naar de toekomst. Ja. En dat je daardoor het vaandel gebruikt om dat te laten zien. Een van de dingen waar ik ook niet zo heel bekend mee was, voordat ik alleszins naar Nederlands-Limburg verhuisde, is dat er toch nog wel best een band moet je het misschien niet noemen, maar wel nog een associatie is tussen dat christelijke, ik zou zeggen katholieke leven en die landbouwers. Ook het feit dat je een viering hebt in de kerk. Er zijn veel organisaties die dat in het verleden wel hebben gehad. Tracé is daar een voorbeeld van. Wij zijn vanuit die christelijk-katholieke hoek opgericht, maar we hebben er nu eigenlijk niet meer zo heel veel mee te maken. Maar die band is er wel nog bij de LLTB. Die is er nog steeds. Ja, de katholieke kerk, hier het bisdom, is natuurlijk even een belangrijke rol gehad bij de oprichting van de LLTB in 1896. En eigenlijk is die band altijd geweest, waarbij een van de eerste directeur van de LLTB kwam ook vanuit het bisdom, die werd naar voren. De heer Bemelmans. Was gelieerd aan het bisdom van Roermond. Ja. En dus, dat is altijd gebleven. En tot op de dag van vandaag hebben wij nog ieder jaar in onze 3 regio's oogstdankvieringen. Dit jaar hadden we 1 centrale oogstdankviering, omdat we naar het bisschop van de Hout bereid hadden gevonden om deze viering willen voor te gaan. Maar we hebben normaal 3 oogstdankvieringen. En dat is ook een momentum van dat iedereen weer stilstaat met toch het dank van dat we onze oogst, ook die verbondenheid met de kerk en met de LLTB. En dat zijn hele mooie momenten, want dat zijn ook momenten dat je als leden, als boeren en tuinders samenkomt. Zeker in de periode dat er steeds minder boeren en tuinders komen, zijn dat wel de momenten dat je weer samenkomt. En dat is wel heel waardevol. Dus die verbinding is er nog altijd. Ja, het is aan de ene kant niet verwonderlijk en anderzijds toch wel, omdat de landbouw, vooral in de 20e eeuw, waarin dat je ook best een grote beweging, zeker in de tweede helft ziet, voor ontkerkelijking, is de landbouw zelf ook door een enorme stroomversnelling, schaalvergroting gegaan, waardoor dat ik mij altijd inbeelde dat de typische boer en tuinder rond de helft van de 20e eeuw een heel ander persoon is dan dat je nu in het eerste kwart van de 21e eeuw ziet. Dat zijn meer echt ondernemers geworden, bedrijfsleiders geworden. En toch is die band met dat katholieke sfeer en geloof wel nog voor een stuk intact gebleven dan. Ja. Kijk, ik kan natuurlijk niet voor iedereen spreken. Nee, natuurlijk. Dat is een beetje lastig. Maar ik denk dat het wel belangrijk is van dat als je naar zo'n oogstdankviering, dat is dan 1 keer per jaar ook een moment van bezinning. Hè? Bijvoorbeeld kerstfeest. Ja.
En dat wil niet zeggen dat iedereen iedere zondag... nee, diepgelovig hoeft te zijn ook niet. Nee, het zijn momenten van bezinning. Even samen stilstaan aan de uitdagingen die je hebt. Vanuit je persoonlijke, je gezin, maar ook voor het bedrijf. Ja, dat speelt toch wel voor een grote groep nog steeds mee. Ja, want het is uniek omdat vroeger, en dat loopt inderdaad, net zoals je aangeeft, nog los van feitelijk geloof of hoeveel waarde dat mensen eraan hechten om echt naar de kerk te gaan en alle regels binnen zo'n liturgie te volgen. Het is vooral het encapsuleren van een bepaald deel van het leven dat vroeger veel gebruikelijker was door verzuiling, maar dat je bepaalde belangrijke momenten dan ging vieren, een doop, een huwelijk. Weet je, maar jongens, ik nodig je graag uit voor de volgende keer om naar Oogzagen vieren te komen. En dit jaar heb ik dan hier de kathedraal van Roermond gedaan. Ja. Maar normaliter doen we het in een aardappelloods. Oké. Ja, dat heeft een heel andere... Dat heeft een heel andere... het is gewoon op een boerenbedrijf en daar komt een geestelijke en die doet dan de heilige mis. Ja. Maar dat is natuurlijk een heel andere sfeer waarin je dan een dienst hebt. Dus op een boerenbedrijf. Maar, het is een heel andere sfeer. Nee, dat snap ik heel goed. Het geeft ook aan dat je een bepaalde zwaarte wilt geven aan een moment. Door dat te doen in een omgeving die ook zelf een sfeer meedraagt. Ik merk dat zelf ook als je een lezing geeft zoals de Dominicanerkerk bijvoorbeeld, ook al is het niet meer actief als kerk, dat is toch een heel andere sfeer. En het publiek zit er ook op een hele andere manier bij. Dan als je dat ergens in een parochie, in een zaaltje gaat doen van een voetbalkantine bijvoorbeeld. Precies. Ja. En bepaalde momenten, zoals die Oogstdagvieringen, zijn een zeer belangrijk nexusmoment eigenlijk voor de mensen, de organisaties die zijn aangesloten bij de LHTB. Ja, precies. En na zo'n viering dan een koffie fly of een broodje. Ja. En dat moeten we niet onderschatten in deze tijd waar we leven. Dat het belangrijk is om die connectie met elkaar te vinden. Ja. Dat zijn de momenten die dan ook gecreëerd worden daarvoor. Ja, en ik denk ook de waarde, ook maatschappelijke waarde van rituelen, nog los of ze nu verbonden zijn aan iets religieus. Gewoon het feit dat je bepaalde rituelen hebt, en die vlag en vaandels maakten daar in het verleden zeker deel van uit, dat je letterlijk kan tonen waar je voor staat. Dat gaat soms wat verloren bij organisaties, waardoor dat de binding soms ook wat losser wordt voor mensen. Wij worstelen daar zelf ook mee trouwens bij Tracea. We zijn op zoek naar manieren, hoe kan je nu donateurs veel meer aan je binden? En in een moderne samenleving is dat veel moeilijker, omdat mensen niet meer op dezelfde manier verbondenheid voelen vaak met bepaalde organisaties en maatschappelijke groepen. En dan helpt het wel om bepaalde rituelen toch in ere te houden en toch in stand te houden. Precies, en dat wordt ook ontzettend gewaardeerd. Ja. En als je daar toch, je moet niet in het verleden blijven hangen, maar je moet wel die rituelen gebruiken om naar de toekomst te kijken. Ja, het is mooi als moment van samenkomen. En daar kan zo'n vaandel wel voor dienen, want dan heb je tenminste een vast beeld, een vast schild eigenlijk, waar dat je achter kan verenigen. Ja, het verbindt. Ja, zijn er ook, en dan ga ik een heel klein beetje prikken, zijn er ook is er ook bepaalde kritiek gekomen op het vaandel, of mensen die bepaalde elementen toch niet zo interessant of mooi vonden? Heel eerlijk? Ja. Ik heb niks gehoord. Mooi. Nee, ik wil niet zeggen dat ik altijd alles te horen krijg. Maar nee, anders had ik het eerlijk gezegd. Ja, mooi. Nee. Ja, ik zie de zon stralen. Dat is vandaag niet het geval. Het is iets wat grijs. Normaal schijnt altijd de zon die zijn, maar vandaag inderdaad niet hier. Maar het is een heel mooi vaandel geworden. Er zit geen echte gouddraad in, vermoed ik. Dat is misschien ook nog een verschil. Dat is niet van deze tijd. Dat gaan we niet doen. En misschien, want jullie hebben hier ook nog een ouder vaandel hangen. Misschien dat het wel leuk is om, als dat kan tenminste, dan moeten we heel even improviseren hoe dat we dit moment even afsluiten en dan toch heel eventjes naar die oude vaandel. Want ik denk dat dat wel leuk is voor mensen om het contrast te zien met dit nieuwe object en dat oudere dat hier. Ja? Laten we dat dan doen. Hartelijk dank wel voor dit deel van het gesprek. Jongens. Bas, nu staan we bij het oudere vaandel. Meteen een heel andere sfeer. Moeilijk om echt in te schatten hoe diep de kleuren oorspronkelijk waren en of er toch wat van die kleurdiepte verloren is gegaan omdat het gewoon al een oud voorwerp is. Allereerst, wat was de gelegenheid waarvoor dat dit vaandel werd gemaakt? Ja, dus het vaandel, dat is trouwens het enige vaandel wat nog op het Lambuizen gebonden is. De overige vaandels zijn allemaal bij Tracé in Maastricht. Dit vaandel is gemaakt ter herinnering van het 12,5-jarig jubileum van de LHTB in 1913. Dus dit is een vaandel uit 1914. Oké. Ja, en dan zal iedereen wel hebben van 1913, 1914, dat klopt niet met 1896. En dat klopt.
En dat is dan toch wel een historisch feitje, Joris. Ja, daar zit een verhaal achter. Er zit een verhaal, er zit een heel verhaal zit erachter. Om daar toch iets over te kunnen vertellen. De LTB is in 1896 opgericht als de Limburgse Christelijke Boerenbond. En in die periode had je nog 2 boerenorganisaties in de provincie Limburg. Dat was de LCB en de Maatschappij voor Landbouw. Ja. En beide organisaties kregen die periode subsidie van de provincie Limburg. En de provincie die vond er wat van. Die vond die boerenorganisaties moeten bij elkaar komen. En in 1901 heeft dat plaatsgevonden. En toen werd de LCB en de Maatschappij voor Landbouw werd de Limburgse Landbouwbond. Nog zonder tuinbouw, Limburgse Landbouwbond. Als je van daaruit doortelt in 1913, daar is het 12,5-jarig jubileum plaatsgevonden. En eigenlijk was het vanaf de jaren 50, na het 50-jarig jubileum in 1951, heeft toen de toenmalige voorzitter Schraar Mertes na historisch onderzoek eigenlijk vastgesteld, in 1901 was geen fusie. Het zal een politieke consensus zijn geweest in die periode. Ja. Maar het was echt een overname van de Limburgse Christelijke Boerenbond van de Maatschappij voor Landbouw. Want ook in de statuten stond gewoon 10 november 1896. Ja. En dat is echt de periode dat we weer zijn gaan tellen met 1896 als startdatum. Ja. Heel verhaal, maar dat is eigenlijk de achterliggende gedachte, Joris. Maar het is een heel mooi vaandel geworden. Hier is het de patroonheilige zelf die aan het ploegen is. En we zien een heel ander beeld van die landbouw dan dat we daarnet zagen met tractor en tuinkasten. Ja, je ziet de os, de ploeg, de patroonheilige. Ja. Ik denk dat het toch nog iets meer vanuit het Rooms-Katholiek geloof naar voren komt. Die verbondenheid. Het vaandel heeft trouwens een tweezijdig stiksel. Ja. De andere zijde kan ik je helaas niet laten zien. Maar het is echt wel... en dit is echt wel voorgegaan toen in processies in die periode. Ja, het ziet er ook heel... Ook als je naar de materialiteit kijkt, is dit toch wel... Zeker qua ambacht een niveau hoger dan dat nieuwe vaandel. Zeker. En dan heb je toch te maken met het feit dat een deel van die kunde jammer genoeg verdwijnt. Hè? Want dit is door een kunstenaar gemaakt. Als je ziet het detail en de kleuren. Zeker. Ik weet dat in de jaren 90 is het vaandel ook helemaal gerestaureerd geworden. Ja. Door nonnen en een klooster. Okay. Ik ben niet op de hoogte van waar het plaatsgevonden, maar dat is echt een periode extern geweest. En daar hebben echt zusters, zijn daar een hele periode mee bezig geweest om het te restaureren. Ja, ook het zal moeilijk te zien, snap ik aan, maar het fijne detail van de gezichten en ook hoe dat de haren golvend zijn weergegeven is imposant. Zeker als je er een tijd bij stilstaat. Ja, dus de kijkers of de luisteraars, is maar hoe je het wil, hebben nu het oude en het nieuwe gezien. Ja, we kunnen vergelijken. Ze kunnen het vergelijken. Deze gaan we niet rondreizen. Deze hebben echt een hele prominente plek in het landbouwhuis gekregen. Ja, echt prachtig. Nou, hartelijk dank om dit nog te willen tonen. Graag gedaan en dankjewel.